Matteo, jouw verhaal van de eerste helft. Oh ja, daar moet je gewoon 4-0 voorstaan in de eerste helft. Heel veel kansen gecreëerd. Een keeper die er vandaag staat, die heel veel ballen eruit haalt. Dan ga je eigenlijk maar 1-0 de rust zien. Dat is nooit een hele grote voorsprong. Dan moet je altijd een beetje waken op de 1-1. En die valt dan. En dan doen we onszelf de das om. Je zegt natuurlijk terecht, de eerste helft veel kans gehad, ook wel pech gehad, bal op de lat. Daar moet het ook een beetje mee zitten. Ja, het moet een beetje mee zitten, maar ik denk aan de hoeveelheid kansen dat er toch een paar extra in mogen natuurlijk. Zoals ik zei, als je die 3-0 maakt, zit je natuurlijk veel rustiger in de rust. Alleen, we doen onszelf de das om, zoals ik zei vandaag. Goed, de eerste helft krijgt ook MVV diverse mogelijkheden. Eén keer een paar uitvallen waar met een overtal kwamen ze op het doel van ADO af. Ja, dat is hun kracht. We hebben nu geanalyseerd dat de counter heel gevaarlijk is bij MVV. Dus dat hebben we vandaag niet goed gedaan. In de restverdeling stond het niet goed, waardoor zij 2-3 counters kregen, waardoor zij bijna konden scoren. Ze hebben enkel uit de counters kunnen tegenprikken, zou ik maar zeggen. En daar komen ook hun 2 goals uit. Dus heel zuur. Zeker ook werd 1-1. Nou, dan denk je, goed, ADO gaat het wel recht zetten. Weer een counter, 1-2 achter. En dan weet je dat het heel moeilijk gaat worden. Ja, vooral omdat je zoveel kansen mist, dan is het extra zuur dat je 2 goals tegen krijgt. Goed, we zijn nog blijven zoeken naar de gelijkmaker, die uiteindelijk ook valt en verdiend is. Alleen, het heeft vandaag niet mogen zijn. De gelijkmaker, er zijn, ik denk van de 10 scheiders, 18 misschien nog afkeuren, wegens het aanvallen van de keeper. Ja, ik denk ook dat het een fout was. Maar goed, in het voetbal is niet elke scheidsrechter steenvast. Dus vandaag krijgen we mee en volgende keer wordt hij afgefloten, zoiets simpel is het. Er werd in de tweede helft ook wel een paar keer geappelleerd voor een strafschop. Zag je dat ook zo? Ja, ik zat er redelijk ver vanaf en voor mij was er geen enkele hele duidelijke strafschop. Dus natuurlijk roepen de fans natuurlijk voor een strafschop. Alleen vanuit mijn perspectief was het niet. Was de reactie in de kleedkamer in de afloop? Teleurstelling neem ik aan. Ja, teleurstelling is het grootste woord dat er is. Vooral omdat het aan onszelf ligt en niet aan de tegenpartij. En we verliezen heel veel kostbare punten in strijd voor de promotie vandaag. Goed, dat doelpunt vlak voor tijd, die gelijk maken, nog heel belangrijk. Want daarmee hou je de schade toch nog redelijk beperkt. Alhoewel Roda wint ook weer vlak voor tijd. Ja, we hadden vandaag gewoon moeten winnen. Zo simpel is dat. Goed, een puntje is beter dan niets natuurlijk. Maar hier hadden we vandaag de volle 3 punten moeten pakken. Goed, dan moet Jong Ajax volgende week maar de dupe van worden. Ja, dat moet gebeuren.